Ja, waarom wat dat dan staan? Die vrouw verdood woord, dacht ik, want ik ken haar net over het bezien. Ja. En waarom jou ze samen niet dan die? Vrouw Nicolai uit Droegeham verliest op 30 juni na 3 jaar haar verste help. Hetzelfde geldt voor de Bolje, de familie Bos. Dirk en Nettie kennen zelfs het huishouden net meer goed aan. Het is alle keer wat te zwier om te doen. Ja. Ja, dan komt ze ieder in de week, hebben we 4 uur hulp. Dirk had de artrose en Nettie bot last van de knibbels. Ze binnen dan ook heel wies met de help en willen haar graag horen. Ja, we vinden heel erg dat ze verkeerd. Ja. Je weet nooit waar je waarom krijgt, hè? Ja. Ik snap die hele regeling net. Dat ze dan naar Santiet eruit maakt en zo'n goede hulp. Ik ga bellen, maar ik kan er niks van doen. Je krijgt horen. Het spijt me, zei ze. De Friese Wouden is een grote werkjouwer van een soort huishoudelijke helpen in Friesland. Ze kunnen mijnwerkers net in vaste dienst nemen en wijzen erbij naar Den Haag. Dus je zou graag oors willen, maar ja, er werd een regelgeving ben je gewoon gedwongen om daarop te anticiperen en om in mij te gaan. En ja, het enige wat ik dan doen kan is natuurlijk een stuk begrip doen dat ik het heel vervelend vind, zowel van mijn medewerker als van mijn klant. Maar een vast contract zit er net in, want de situatie in de zorg is te onwis. De zorg wordt er op dit moment een hele hoop bezuinigen. En wanneer wij mensen naar hun tweede contract, want dat is de regel en wetgeving, ja, een contract zoeken met aanbieden, maar het een vaste aanstelling worden. Ja, en dat risico kunnen wij op dit moment gewoon trainen.